We zijn hier in de speeltuin aan de Zwaluwstraat in Gennep. En voor mijn idee een prima speeltuin. Maar deze twee mensen, Rita en Marion, vinden dat die wel opgepimpt mag worden. Daar zijn we het inderdaad helemaal mee eens, ja. Ja, en niet alleen oppimpen. We willen eigenlijk ook graag heel veel veranderen in de speeltuin. Zodat die vernieuwd wordt, veiliger wordt en voor een grote groep kinderen geschikt. Een grotere groep kinderen, waar moet ik dan aan denken? Dan moet je denken aan ongeveer vanaf een half jaar tot aan 16, 17, 18. Zelfs de volwassenen die doen graag basketballen, voetballen. Dus ja, het kan eigenlijk niet ver genoeg gaan. Leeftijd is maar een getal. En je hebt het over voetballen. Is het speeltuintje niet geschikt voor? Want ik zie wel 2 goals staan en een mooi veld. Nou, het voetbalveldje is groot genoeg en er is alles mee gezegd. Want het is niet veilig. De ballen rollen continu hier op de straat. En bovendien is het een kuilenveldje en als het regent is het een modderveldje. Dus eigenlijk moet het gewoon echt helemaal aangepakt worden. En is alleen het voetbalveld het probleem of zijn er meer zaken waarvan je zegt van nou dat moet gewoon anders en beter? Nee, kijk om je heen. Als je dit zo ziet, dan denk je wel, het moet veel beter, het kan veel beter, hygiënischer. Kijk naar de snippers hier op de grond. Ja, nee, dat is echt, dat is allemaal geschiedenis, zeg maar. Het moet vervangen worden, want de kinderen komen met splinters naar huis. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de speeltuin, die is helemaal beschreven met schuttingwoorden. Maar hij is ook roestig en de andere apparaten die zijn echt aan vervanging toe. Voor dat project van die speeltuin is wel een grote som geld nodig. Hoe gaan jullie dit aanpakken? Nou, we hebben als eerste een plan ingediend bij de gemeente. Er is ook een plan ingediend door jongeren en politiek. Als het goed is kunnen we dat gaan samenvoegen. En dan hopen we dat de gemeente toch een behoorlijk bedrag in deze speeltuin wil gaan steken. Jullie gaan zelf ook een paar activiteiten doen. Kun je er een paar noemen? Ja, wij willen heel veel activiteiten gaan doen om geld binnen te halen. Zoals kinderbingo, volwassen bingo. We gaan knutselen met de kinderen voor de kerstmarkt en daar spullen verkopen. En ga zo maar door. Als de mensen meer over jullie willen weten en ook willen weten wat voor evenementen jullie organiseren, waar kunnen ze dan terecht? Dan zou ik ze adviseren, kijk op onze Facebookpagina De Gennepse Zwaluw. En daarin staan alle evenementen en de zaken die we willen doen om het plan te realiseren.